Hello guys, punta tayo sa Genk guys. Kunin natin si Cyril kasi si Cyril mag-transfer sa house ni Alex. So tulungan namin si Cyril mag-transfer. Ano kami, hakot bahay ba yun? Maghakot. Wala, mais bag. Is the mais? No, Oh, kala ko mais, katatanim lang. the grass. Dat is niet gras. What not? Nee, het is dikke, die heeft een dikke blaadjes. Mag-ano kami guys, transfer kami, punta sa, doon lang malapit lang, walang 5 kilometer, pero galing kami sa bahay ko. Tingin kayo sa daan. Okay. Dito ang daan papunta sa work ko guys, dyan. Pero kami dito diretso kami. Papunta doon sa diretso kay Cyril. Tapos hindi naman maraming gamit si Cyril. Kunin namin kung dami talaga, baka hindi kasya sa isang hakot namin, so balikan namin yung iba. Pero i-try namin na kasya dito sa kung hindi kasya, di balikan namin kasi may mga table pa siya, tapos may motor siya, magsunod siya sa amin. Pero yung gamit niya is ilagay namin dito sa auto. Tingnan nyo guys, ang ganda ng panahon. 28 degrees. Bukas papunta kami sa dagat, manguha kami ng mga talaba at saka kalaykay. Mag-weekend kami doon. Normal ngayon kami punta kasi holiday ngayon, pero mag-transfer kasi si Cyril, so tulungan na lang namin mag-transfer para bukas kami alis, maaga kami alis punta sa dagat para pa-relax naman kami sa dagat, manguha ng talaba at saka kalaykay. Miss ko na ang talaba. Miss ko na siya. Yummy talaba. Hindi pa ako nakapag-impake. Magkarga kami mamaya pagbalik na.
tingin lang kayo sa daan guys. Basta gawin nating premiere ito para lang may premiere ako. Hala, bukas may premiere pala ako nalalabas. Sige lang. Sige lang, mag-ano ako mamaya pala para sa premiere ko bukas. Premiere pala ako bukas. Bukas ngayon. Uy, alas 5 pa naman. Sa labas guys, dali kang pawisan pag lalabas ka, papawisan ka kaagad. Naghakot na yon si Cyril ngayon papunta sa ilalim kasi nasa second floor si Cyril. So yung mga gamit niya, dalinan niya sa ilalim para pagdating namin, diretso na kami. Moet je nog bij een Turk zijn? Nee. Nee. Huh? Ang way? Je zei toch dat je ging voordat je naar Sarah. Wat zal ik daar halen? Freud, wat zal ik daar halen? Mais! Mais. Dit is gezakt. 52. Ja, het is vandaag. Oh my. Diesel is gezakt. Ik ben altijd de duurste kunnen tanken. Altijd te laat of te voor. My god. Haha. 52. 5 cent. 5 cent minder. Pinapawisan ako. May aircon dito sa auto guys, pero pinapawisan ako. Oh. Timing. Moet je nu voordat je naar Sarah of daarna? Wat denk je? Nadenk. We gaan daar langs met de mobiloom. Gaat je met de mobiloom terug naar je thuis? Of Ja. En Cyril dan? Cyril brengen hè? Naar waar? Naar ons? Naar Kaulil? Wanneer? Ja, als we naar Kaulil toe met de mobiloom. Dat is vandaag dan. Vandaag, we gaan morgen naar En de waar zee. gaat hij slapen? In de woonkamer. Bij u? Ja. Niet in de keuken? Nee. Ik heb hem afgesproken. Dan moet je nu mais gaan halen. Huh? Mais? Dan moet je nu mais. Ja, als je dat hebt. Maar deze tijd verkopen ze daar zotte mais. Dan gaat je kijken. Ja. Daan kami sa Turks tindahan guys. Tindahan ng Turkey. Kasi bili kami ng mais kasi magtinda yun sila dyan ng mais na sweet mais. Masarap yan isuba. My God. Sarap kami maya. Maya, suba. Or doon sa dagat kami magsugba. Sweet mais. Anders moet je die pandareis waar ik thuis heb staan, maar meepakken naar de zee en deze ja. plaats leggen, dan heb je het ervoor. Ja, oké. Want anders dan raakt dat toch niet op. Als je die samen met mij gekookt, dan vervalt nog langer, hè? 27. Ja, maar die heb ik toch al langer gekookt. Ja. Oké. Ook eens met u, maar die ligt thuis toch al wel langer. Oké. Maar dat kan wel verdragen. Hè. Weet dat die vertraagt. Basta makakita ako ng mobile home guys, parang maano ako guys, na gusto ko ring sumakay. Gusto ko na rin magbakasyon.
Dat is all closed. Bukas kami magpunta kami sa dagat. Parang bakasyon na rin, relax lang guys kasi work. Tapos relax minsan magpa-relax. En uw grutseltjes die liggen buiten huis, dat is niet meer. Nu ik weet zat de blender ik zet ik gewoon thuis omdat we gaan niet altijd we gaan alleen shake maken als Mariella Dat daar moet je is. allemaal meepakken. Dus, Ja. Dat is te veel. Doon tayo mag-stop guys sa Turks Winkle dahil mag ano na naman tayo ng iba para sa galing sa Turks Winkle papunta kay Cyril. Ngayon doon muna tayo sa tindahan. Hanap tayo ng mais guys. Moet je een kip hebben, bakken. Nee. Die komt dan door aan. Nee, zat niet zoveel eten mee. Ik heb daar kotelet gekookt in kilo. We gaan daar barbecue maken. Spek heb ik. Spek. Je hebt spek. We gaan daar niet zoveel kopen. Hells Angels. We kunnen niet alles opeten. Lapit na tayo guys. Insaktong 14 minutes siguro. Insaktong 14 minutes. Dito. Punta tayo sa tindahan. Hmm, 12 minutes lang pala galing sa Iberi. Okay lang. Als geen mais zijn we gaan vertrekken. Moet je iets hebben van Liebe. Kip of Nee, niet zoveel kopen ze. ribbekjes. Je hebt toch ribbekjes gekookt? Nee, spek. Ah, nee. Je hebt ze Dat is te ribbekjes. erg. Dat is te Ah, maar dat is nee, niet geen open vandaag, ribbekjes. denk ik. Feestdag. Ja. Eens kijken. Feestdag gesloten. Ja. En EHE-markt is misschien ook gesloten. Waar jij wilt gaan bij de Turk. We Het is gaan gewoon feestdag langs. vandaag, hè, Almi. We gaan kijken. Hier is toch open. Jawel, ja. Dus daar is zeker open. Ja, wa? Misschien. Wa misschien. Die zijn op zondag open ook onder met feestdag. Je weet dat niet, hè. Ik weet goed. Zijn er vlekken of waar je staat? Ganda dito guys. Oh. Green na Oh, dat ben green. ik kloot. Green na green dito. Diyan tayo punta guys, diyan. En mijn motor. Motor. Weet je wat? Alper wil zien de motor kopen. Nu daar weer al. Ze hebben geld genoeg. Eerst een quad, dan een BMW, zo'n dikke. En nu weer een motor. Andito na tayo guys. Nu spreekt hem al van die quad te verkopen. Nu gaat er weer een motor aan. Ja, laat maar. Dat is zijn geld. Ik denk zijn geld is van zijn eigen geld. Maar nee, man, die waren gewoon mee. Nee, wat zijn geld is van een geld en de man is van haar geld.
Dito na tayo guys. Mag-out muna tayo guys. Kasi busy kamay. Oh, dyan ang tindahan. Yeah, I'd say it's open. Wakta. Oh, dito na tayo guys.